De agrariër Hemant Bagelu die is er helemaal niet eens dat er geklaagd wordt dat het overtollige water vanuit zijn perceel gaat naar de percelen landbouwers, eveneens bij de buren. Hij geeft eraan dat er als optie wordt aangegeven dat er een dam moet worden opgeworpen, of er makkelijker gezegd dat er een nieuwe dam moet worden gemaakt. En hiervoor zullen dan de vruchtenbomen, de vruchtenplanten van de heer Bagelu allemaal weggehaald moeten worden. En ik leef daarvan, ik onderhoud mijn gezinnen met de verkoop van fruit, zegt de heer Bagelu in gesprek met TBN Prime Alert. Hij verkwalijkt de rayonleider dat die toch wel geen luisterend oor biedt, geen luisterend oor heeft naar de problemen van de agrariër Bagelu. We voeren nu naar het volgend vraaggesprek met beelden van Raj Mahango. Het probleem hier is namelijk, dus het gaat over deze dam. En ik heb deze dam gegraven en gemaakt, meneer Ganes. En deze dam loopt over een lengte van? Is 20 ketting. 20 ketting. En nooit is deze dam door de overheid onderhouden of wat dan ook. Ik onderhoud deze dam en deze goot heb ik zelf opgehaald en waardoor ik vruchtbomen op deze dam heb geplant. Dus deze vruchtbomen zijn niet voor mij, het zijn voor mijn kinderen, meneer Ganes. En het is elke regentijd. Deze project heet La Poule. En je hebt een paar mensen, dus families. La Poule in het Frans noemen ze kip. Ze denken als kip. Onderling, meneer Ganes. En in elke regentijd, dan komen ze hier zonder mijn toestemming. Gaan ze op de dam kijken waar het water overloopt. Of waar ik opengekapt heb. En gebeurt dat werkelijk? Nee, meneer Ganes, nooit. U hebt zelf gezien, u hebt beelden gemaakt en u hebt zelf gezien dat het nergens water overloopt en opengekapt is. Maar deze mensen zijn jaloerse mensen. Dus die kippen wat ik even genoemd heb, ze zijn jaloerse mensen. Dus zij kunnen niet zien hoe ik hier activiteiten uitoefen. Ik heb van alles hier, meneer Ganes. Ze hebben die rayonleider, is een kleine jongen, ja, die weet niks. Hij is pas gekomen bij een LVV, ik weet niet wie hem daar gezet heeft. En hij kijkt alleen maar één kant, aan de andere kant. En wat die mensen van de andere kant zeggen, hij luistert naar die mensen. En hij heeft me niet eens gevraagd, hij komt met die mensen van LVV en hij zei ja, adan dis na lanti, wo dika gotro disi, wo pour alle de vruchtbomen. En koluku sama mandu. Dus als het ware is dit een soort vernieling. Ze willen gewoon een schade richten, meneer Ganes. Wat voor nut heeft deze lozing voor die mensen? Is dit nou een rivier dat dit het water van hier overloopt en zodat die mensen onder water gaan? Aan de kant, meneer Ganes. Zij zien zelf hoeveel water. Dit is hoog. Ik heb alles hoog. Mijn infrastructuur is goed gemaakt. Dus die mensen moeten niet denken, elke keer wanneer zij onder water zijn, ik droog blijf, dat ik die dam hier openkap. Nee, het is niet zo, meneer Ganes. Maar ze komen elke keer een kijkje nemen, maar ze kunnen niks vinden, geen enkele reden, maar ze hameren elke keer. We dika gotro, we pour alle de vruchtbomen, we hea dan. Dus daarop hameren ze alleen, meneer Ganes. Maar ik heb geen probleem. Ze moeten, die rayonleider, meneer Ganes, hij moet met een oplossing komen, hij moet met mij praten. Hij moet samen met de DC, of de mensen van de DC, eerst komen oriënteren en dan een analyse maken. En kijken tot welke oplossing we komen. Ja toch, meneer Ganes? Kijk, ja. Meneer Ganes, als ze vinden dat ze mijn terrein willen isoleren, er zijn genoeg redenen. Ze kunnen daar een deksel zetten. Ja, zodat het water niet aan de andere kant stroomt. Of ze kunnen in dit terrein, hier is boskage,
Ja, zet een pokkenlijn daar en maak deze dijk. Als we vinden dat het water van hier naar die andere kant overloopt. Ja, toch meneer Kennis? Maar ze praten niet, ze komen niet bij mij. Maar je hoort helemaal geruchten, dit en dat. En die kinderen zeggen, pa, de man poerde vroeg toe, bonjo, pa, wat gaan we eten? En zo'n dure tijd, meneer Kennis. Kijk, deze zijn allemaal Golet Maya, advocaat. Ik heb al deze bomen gekocht. En ik ga niet van ze. Ik verkoop. En als ieder die hier komt, krijgt wat. Meneer Kennis. Dus ik weet niet hoe die rayonleider denkt met die mensen van een paar families van La Poule zelf. Ja. Dus eigenlijk moeten ze aan tafel zitten en met mij komen praten samen met de DC of de bestuursdienst. Ja, tot een oplossing te komen. De president is onlangs hier De geweest. president is hier geweest. Is dat onder zijn aandacht gebracht? Nee. Maar toen der tijd was het niet zo ver. Ja. Dus wanneer de delegatie vertrokken is, na een paar dagen, dan zijn ze begonnen. Maar dat... Dus je hebt het probleem niet eerder gehad? Nee. Plotseling is het begonnen. Het is vorige week. Ja, vorige week wanneer voordat de president, ja, toen de president vertrokken was, 2 dagen daarvoor. Daarna zijn ze gekomen. Dus ze komen zonder mij toestemmen, meneer Kennis. Ik heb hier gepland, alles. Ze kunnen toch mij vragen, meneer Bagelu, luister nog. Of je kota dam ergens van Awatrai kon. Want de man vindt dat Awatrai Abragwe dape. Kon luko en hebben zelf gezien. Je hebt het zelf daar gezien aan Watra passie alleen. En dat is heel lang terug iets opengekapt. Maar dat was met toestemming van de DC. Maar deze mensen hameren alleen, die vruchtbomen moeten weg, meneer Kennis. En je hebt gezien hoeveel vruchtbomen ik hier heb. Ja, en allemaal dragen vruchten. Dus ik weet niet wat ze met mij willen. Maar wat is de exacte reden dan dat de mensen onder water raken? Meneer Kennis, je hebt 2 sluiswachters van het project zelf. Ja. In de droge tijd moeten ze eigenlijk elke lekkage op die dam lopen en kijken waar er lekkages zijn. Ja, maar ze hebben dat niet gedaan. Wanneer dit onder water loopt, dan begint men te rennen. En het is ook een ding, hoe heet het? Fout van LVV. Want LVV doet niks hier, meneer Ganesh. Wanneer het onder water loopt, dan rennen al die mensen van LVV. Ja, LVV doet niks voor dit project. Dat ga je eerlijk zeggen. Er zijn weinig arbeiders, allemaal zijn bas geworden, dus voorwerker en rijden met dienstauto op en neer en ze doen niks. Brada Tekwan Wakaluku, er was een opening daar bij die sluis, een Westpoldersluis. Van 1,5 meter. De machine van Surfram was gekomen, ze hebben niet dichtgemaakt. LVV vindt dat als een bigi tumsi, we hebben geen materialen wat er heen. Ze hebben niet kunnen dichtmaken. De mensen van La Poule hebben, een paar mensen hebben zelf initiatief genomen om het zelf dicht te maken. Ze hebben het dichtgemaakt. En die LVV, die rayonleider en de andere voorwerkers zijn met de boot naar daartoe gegaan. Maar toch hebben ze niet opgetreden, meneer Kennis. Eigenlijk hadden ze opdracht gegeven aan de machine van Surfram, Utapasani. Maar dat hebben ze niet gedaan. Wanneer zij onder water zijn gelopen, dan pas de mango zoeken een oplossing. Dan is het al laat. Komt het vaker voor dat de gebieden hier onder water lopen? Dat klopt, meneer Kennis. Elke grote regentijd loopt het onder water. Ja, want die sluisdeuren zijn niet goed. En die pompgemaal, die werkt. Maar de capaciteit is een beetje klein, denk ik. En je hebt 2 sluizen. Eentje heet Bailey-sluis, die is buiten werking. En al het water van deze kant, meneer Ganesh, die moet omlopen. Dus die pompgemaal voert alleen het water van de andere kant naar het rivier. Dus die mensen hebben niks te maken met ons hier, alleen maar aan de andere kant. Dus LVV kijkt niet aan deze kant. Dus wij moeten een paar neefjes van me, we moeten zelf naar een oplossing zoeken. Ja, we hebben een keertje, vorig jaar was het zelf kleppendeksel gemaakt. Ja, LVV doet niks voor ons. En wij hebben zelf een machine genomen en gegraven zodat het water weggaat naar het rivier.
Wat wordt over het algemeen hier geplant? Alleen maar bananen, dus bananen en citrus, meneer Ganesh. Ja, bananen, twee producten. En groente, peper en zo planten de mensen meestal op het berm. Maar ook voor die dingen is overtollig water niet goed, hè? Nee. Eigenlijk overtollig water is voor geen enkele product goed. Ja, want ze hebben haarwortels en wanneer die haarwortels dood zijn, dan kunnen ze ook niet meer groeien en bloeien, meneer Ganesh. Ja. Maar is het niet raadzaam, heer Bagelo, want u zegt het lijkt nu toch een Johari Jutrusu te worden. Ja. Is het niet raadzaam dat jullie letterlijk samen met de overige boeren van hier en met LVV om de tafel zitten en tot een akkoord komen wat hier precies kan gebeuren? Meneer Ganesh, ze gaan nooit en niet naar me toe komen. Ze gaan alleen met de rayonleider en die boeren aan de andere kant. Dus zij praten onderling en zij willen gewoon een beslissing nemen. Deze bomen moeten weg, deze lozing moet opnieuw gegraven worden en de dijk moet verhoogd worden. Hoeveel bomen in totaal? Meneer Ganesh, je hebt gezien dat het is ongeveer 200 vruchtbomen. Ja, maya, advocaat, kokosnoot en sapotilie, appel, goeie, noem maar op. Ik heb van alles hier op mijn perceel, meneer Ganesh. En kijk nou, meneer Ganesh, dit is helemaal geen probleem. Ze moeten eigenlijk komen, we kunnen samen naar een oplossing zoeken. Ja? Dus ik heb twee opties. Een kleppendeksel daar. Als je niet het water van hier niet aan de andere kant wil, zet een deksel daar en graaf deze lozing aan de andere kant. Dan kan dit water naar de andere kant toestromen. Ja toch? En of als je dan dit wil, als je toch hier schade aan wil brengen, ga aan de overkant, breng je machine, maak een dijk hier, dan kan je mij isoleren, mijn terrein. Ja toch, meneer Ganesh? Heeft u op de onderhoudsstrook van de overheid gepland? Meneer Ganesh, dit overheid heeft hier nog nooit, ik ben 54 jaar, ik heb nooit een machine of een arbeider van de overheid hier gezien. Ja, dus mijn vader heeft dit stuk, dus vroeger werd er horeca hier verbrand. Mijn vader heeft dit een stukje gegeven, jullie kunnen dit tot een weg maken en ervan gebruik maken. Ja. Maar nu willen die mensen beweren dat deze dam is van de overheid. Oké, ik neem aan, het is een overheidsdam. Ja, maar ik mik dat, meneer Ganesh. Als ik hierop plant, dan moet ik ook onderhouden. Als niemand hierop plant, wat gaat er gebeuren? Gaat het weer bebost worden en overwoekerd en dit wordt ook dichtgemaakt. Door boskage. Kijk, nu is het dicht. Bijna dicht. En niemand kijkt. Nooit heeft de overheid hieraan wat gedaan. En nu willen ze, ik weet niet hoe ze erachter gekomen zijn, dat mi kota dan, ja, altijd je kota dan, meneer Ganesh, u hebt zelf gezien. Als er oude dingen hier zou zijn, om het water af te voeren, u hebt beelden gemaakt, u zou het duidelijk zien. Maar er is niks te merken. Maar deze mensen zijn gewoon jaloers, meneer Ganesh. Maar wat ziet u als een oplossing? Ja, de oplossing is, dus dat heb ik u gezegd, een kleppendeksel daar, zet een deksel daar. Maar wie zou dat moeten zetten? LVV, meneer Ganesh, LVV, want als je LVV hier alles wil vernietigen, dan moet LVV liever een deksel daar zetten, of een machine hier aan de overkant, ja, en dit loopt in graven en hier een dijk maken. Klaar.